Lucas Beker, lokwenske mij de oergang van Cambuur naar sportclub Heerenveen. Hoe gerust bist je? Hoe blij bist? Ja, dit is denk ik voor mezelf gewoon een hele mooie stap. Ik ben nu 22 jaar en ik denk dat het goed is, een nieuwe uitdaging. En ik denk dat ik bij Heerenveen nog hele mooie stappen kan maken. En daar ga ik alles aan doen de komende jaren. Ja, waarom boeren ze graag naar Heerenveen? Nou, kijk, het vertrouwen sprak natuurlijk vanuit de club dat ze me sowieso al wilden hebben. En ik ken het wijd. En de beslissing, of in ieder geval de interesse, was breed gedragen hier. En dat vertrouwen heb ik geproefd in de gesprekken. En ik ben er gewoon heel blij mee dat ik hier mijn carrière kan vervolgen. En zoals ik al zei, een hele mooie stap kan maken, hoop ik. Het luidt vanzelfs altijd gevoelig, van Cambuur naar Heerenveen. Hij het zelf maken met die trainer doet iets bij Cambuur, van maar Lodewegers die naar Heerenveen te gaan. In hoeverre staat nog een maaitelitten bij die keuze om hier naar Heerenveen te gaan? Ja, kijk, tuurlijk, het speelt ergens in je achterhoofd speelt het mee. En je weet dat het heel gevoelig ligt en dat je heel veel over je heen kunt krijgen. En dat heb ik ook gehad. Maar ja, aan de andere kant, mijn carrière staat op één. En dat wil ik niet laten beïnvloeden door de boosheid en de woede van misschien 10.000 mensen. Ja, daar kun je rekening mee houden. Ja, wie zegt dat ik over 10 jaar er dan geen spijt van heb? Dan heb ik het nu even goed gedaan en gezegd van nee, dat doe ik niet. Maar ik denk dat dit in mijn carrière een hele mooie stap is. En hoe raar het ook klinkt, dan kies ik voor mezelf. En daarom zeg ik ook, ik ga er alles aan doen om dit een mooie stap te laten worden. Ja, dus hij staat je weet dat je dan veel over je heen krijgt en dat heb ik ook gekregen. Wat krijg je dan over die heen? Ja, ik denk dat je het wel een beetje weet. Kijk, de reacties op internet en reacties naar mij toe, ja, dat waren niet de leukste. Maar aan de andere kant, ja, daar moet je je voor kunnen afsluiten. En dat heb ik ook gedaan. En ik denk dat die net? Nee, nou eigenlijk niet. Nee, je weet het. En kijk, tuurlijk zijn er dingen waarvan je denkt van ja, dat hoor je liever niet over jezelf. En weet je familie en vrienden worden er ook mee geconfronteerd. En dat is wel eens vervelend. Maar ja, aan de andere kant, die kunnen er gelukkig ook tegen. En die weten wat het betekent voor mij. En dat is het belangrijkste, ook voor hun. Ja, hoe via Gitsox dan? Gaat dat tot bedreigingen ontstaan, maar de politie erin geschakeld worden of is dat gewoon wat pesterij op internet? Nee, er is geen politie aan te pas gekomen. Dat gelukkig niet. En weet je, het is niet zo dat ik nou denk van ik ga me heel bang gedragen en ik kom nergens meer. Maar aan de andere kant, ja, je wilt het liefst overal nog kunnen komen waar je wil en nog kunnen doen wat je wil. Zonder ergens rekening mee te houden. Ja, en af en toe heb je wel eens gedacht van ja, weet je, misschien moet ik toch maar even niet de stad in. Want het is nu zaterdagavond en je weet het maar nooit. En dat is wel eens jammer. Maar goed, aan de andere kant, ja. Je weet dat het kan gebeuren en ik ga me er ook niet druk om maken verder. Wanneer is de Heerenveen blootstelling ween of? Nee, ik woon nog steeds in Leeuwarden en zolang dat kan, dan blijf ik dat volhouden. Okay. Nou, kies naar Heerenveen. Daar haast het laatste seizoen bij Cambuur toch wat meer op een linksback wil spelen. Is dat ook de positie waar hij hierop concentreren mag? Is dat wat Heerenveen niet zijn had? Ja, in eerste instantie ga ik inderdaad voor de linksbackpositie. Ik denk dat, als ik voor mezelf spreek, dat ook de positie is waar ik het best uit de voeten kan. Dus daar wil ik me ook op richten. Maar goed, ja, ik heb ook laten zien dat ik eventueel centraal achterin kan spelen. Maar goed, wat ik zeg, mijn voorkeur gaat uit naar de linksbackpositie. En ik denk dat hier hetzelfde geldt. Ja, maar staan de concurrentie omgaan maar Van Aanholt bij Gelieks, is dat wat het in die zijn is? Of? Nou, ik moet zeggen, dat weet ik niet. Kijk, je die gesprekken dan net? Nee, kijk, ik weet in principe ik word gehaald voor de linksbackpositie. En ik moet bewijzen dat ik de beste linksback ben in de selectie. En dat is overal zo. Dat is bij Cambuur zo geweest, dat is hier zo geweest. En daar ga ik alles aan doen. En dan ga ik proberen om hier in de basis te spelen. Ja, onder die trainer West misschien wel die beste seizoen onder gewoon naast Lodewegers. Ja, nou ja, zo kun je het wel zeggen. Kijk, alles was nieuw natuurlijk, de Eredivisie en redelijk onbevangen. Maar ik denk dat, en dat geldt niet alleen voor mij, maar voor de hele club, was dat gewoon een hartstikke mooi seizoen. En daar heb ik laten zien dat ik in ieder geval de Eredivisie aan kan. En dat wil ik hier een mooi vervolg geven, onder dezelfde trainer inderdaad. Ja, want die oude seizoen wel iets minder, mag ik dat zeggen? Wisselvalliger, daar kunnen we het op houden. Succes. Dankjewel.